Het tal mensen met een WW-uitkering is in Friesland de oude mannen aannaam. Het gaat om een delgong van 2,4% in vergelijking met de maanden augustus. Dat komt del op 426 minder uitkerings. Dit komt benammen omdat er meer mensen aan het werk binnen in de bouw en de industrie. Landelijk neemt het tal uitkerings ta. Schouwborg de Lawaai in Drachten krijgt voor eerst de kaai van het bouwplak net weer om. De aannemende spoedplaatsopname die het nodig is in verband met het schil tussen de Lawaai en oornimmer van Noorel, wordt het langer. De opnames hoe Tiesdie en Waansdie houden worden, maar het is meer werk als tochtwaard. Staatssecretaris Dijksma van Landbouw is positief over het plan van de drie noordelijke provincies om de molkenproductie met 30% te verhegen. Ze willen in de nieuwe wet ruimte maken voor dit plan. Betingst is dat de dong in de eigen regio verwerkt wordt. Ik mag het vee nog altijd in de graide waaien. De televisietour bij Spannenburg gaat 1 en 2 november open voor publiek. En dat voor het goede doel. De stichting Happy die hem inzet voor bijna in drege thuissituaties. Mensen die het in de tour zien willen, betaal je €10 en dat geld gaat naar de stichting. Joen en vannacht is het bewolken met kans op rein. Het wordt dan zo'n 11 graden. Morgen bewolken en zo uit en terug rein. In de rin van de middag wordt het dan droog. Het wordt zo'n 17 graden.